Die Frenti Rutu Dorobaka. 11 mei moederdag die alla mama in Amsterdam. De Beko Theater, Nes 75. Met het prachtig stuk Kuku Magda Nanga Kondere Aisa. Magda, no be arkirebos komu sabe kisi. Fu en Kondere Aisa. Uko lukuleri dansi prisiri. No afrontu yu kulturu. Nanga di Frenti Rutu famiri. Die Frenti Rutu famiri. Bas Berg en Friend Nanga Warimbo Crioro. In loop 3 uur bakadina. Surinaamse keuken aanwezig. You wasabi fa atori dis egomorofara. Buy je kaarten online voor maar €23 of Eventix shop/SFRYBWZN. Telefoon 020 3300 670 en aan de kassa-tickets verkrijgbaar Kuku Magda Nanga Kondre Aisa. Buy je kaarten no! Mama hoor baka Juno. Even terug naar de basis. Gewoon, wat is eigenlijk? Als jij, dit is kort, letterlijk kort. Werd ik gebeld door mijn schoon. Het is een staatsbezoek. De belangen van de kolonisator. Kulturu Open Mic. Uw verhaal vertellen? Bel of app naar 858-8943. Tot dan. En kijkers, hier hebben wij meneer Atencio Martin. En zoals we weten is hij ook DNA-kandidaat. Op de DNA-kandidatenlijst. En van de OPSU. Meneer Atencio, voor zijn we ook zo dwarsverkeer. Maar waar ik wil beginnen is, hoe staat het met die paspoorten die tegenwoordig gestolen worden uit CBB? Hoe gaat het met u? Oké, u zegt het weer hoe het met me gaat. Dus daar wil ik net ingaan dat we dan traditioneel, cultureel dan eerst iedereen moet groeten. Met alle respect, vrede zijn met hun allen, waar ze ook mogen zijn. Nederland, België, Suriname, binnenland, noem maar op. Odi odi aan een ieder. Ja? En dan ga ik dan over willen gaan naar die vraag. Paspoorten. Als aan dat anoang, in feite een fenomeen, een taboe. Om mensen aan lastig batu. Ja, en lek familie op takken. Toro chiri. No mano katemi tak ano detru wat next ete sa uyere sa lasi. Altijd op een bon resultaat, eindresultaat. Dus sap gwegba. Tamara yo yere. Om een vriendeling. Op paspoort. De actie schrijf afbaga wat. Anto één ding. Indiërs komen vrij in het land. Haitianen, Cubanen, Brazilianen, verkiezingstijd thuis, pagaratijd, is rommeltijd, chaostijd. Tiere. Laten we een voorbeeld geven, sociale zaak, afdeling bron drapen toch? Dadelijk jere, pip, documenten zijn op de drapen, maar zolang de man fasie innovatori, ja, door die brand. Maar terwijl kan de next voor dat nog bij de drapen. Zo ga je het ook hebben met paspoorten. En eeuwig zeggen ze van, er zijn verdachten al aangehouden. Verdachte wil nog niks zeggen dat je crimineel bent. Of dat je die persoon zelf bent. Ja, maar nooit in je resume naar de verdachte. Maar goed, ik denk dat ik dan, of ik hoop dat ik dan u toch een beetje van mijn mening heb gegeven qua die paspoorten dingen. Ja, maar het is niet iets nieuws in Suriname. Hoe lang corruptie. En if we wat aangegeven voor corruptie, is er nu iets gaande dat gaat omtrent DNA-lijsten van de RR en de PR. Vervalsing van handschriften, bepaalde komen dubbele handschriften voor. Hoe staat het daarmee? Want ook bepaalde partijen hebben hun kandidaatlijsten zijn nog niet ingediend. U praat over, of u heeft het over de misstanden die recent is komen te spelen. Wel, als je het aan mij vraagt, en dat is mijn mening, dan ga ik de schuld niet zetten aan de kandidaten die hebben bewilligd. Ja, u moet me goed begrijpen. Stranamang, ja, de meeste van ze, de mij pina, ja, de me ap money van oudu, de me ap pakket van oudu, de wanyang, de me ap datra karta van oudu, de me ap grond papiera van oudu.
Dus de schuld kunnen we niet indirect schuiven naar een kandidaat die zich heeft bewilligd. In welke partij dan ook of partijen. Als we goed teruggaan, dan moeten we de schuld geven aan de partijen zelf, de politieke partij. Want als je een kandidaat nu naar voren wil schuiven, wat dien je dan eerst te doen? Je gaat de assistenten een onderzoek moeten doen, toch? Is dat gedaan? Nee. Itekasma, ilombakasma, is iets dat ik heb ervaren. Ilombakasma, no spakong, no, je vindt zo. Asma ogo, au teken, en dat teyugi engwan brood met pom, ja toch? En dat Tamara atraparte gengwan heerpakket, levensmiddelenpakket, dat voor die asma no wan tek asyeng na you, wat akafen wan brood met pom bakatu na you, dat is mau teken ala tusi. Terwijl if a partij, indien de politiek partij de ascendentenonderzoek had gedaan op elk kandidaat, het zij op welk niveau, DNA-niveau, RR-niveau, DR-niveau, dan zou je dit niet krijgen toch. Ibo sap zeker if asma op een vonnis stapening. Kijk een simpel voorbeeld, we praten over de misstanden. Maar hoe is dan de zanger van de VHP uit het lijst geschrapt? Op een gegeven moment, heren, hij is vervolgd. Amman bij op een strafblad of whatever. Dus dat wil zeggen dat een grote, goed georganiseerde partij die de macht nog heeft, ga je dan die fout maken? Niet toch? Kan niet. Een schoon verstand heeft niet veel nodig. Dus de maap money van nodig, paisan doe. Bonvoer dan zei tak milop partij. Na money de lobby, deze de mij jumpen voor een partij, voor een partij. Maar in lukken soort partij de jumpen. De jumpen voor een partij sa de na machti, go na tra partij sa de na machti ook toe. Is je? Dus een powerplay dat de mij play na de schreef. Maar als je praat over de misstanden, dat is één van ze. Terwijl er ook andere misstanden ook zijn. En kan de motegi dat unoan pribi, maar code eerlijk. Dit zijn een van de misstanden, toch? Voor een dubbele bewilliging. Bij 2 partijen, 3 partijen, noem maar op. Maar je had ook DC's. Die nog in de functie van DC zijn. Maar bij wet schrijf je dat, if you not DC, you know, mag go do propaganda, toch? Maar ze zijn op de politieke podium van een politieke partij. Na staatswanbeschuldigingen van Dong Drapikba. Niemand rep wat erover. Maar het is toch ook een misstand? Ja toch? De president. Onze president, als ik het zo moet noemen. Ja? Wie heeft een rechtszaak aangespannen tegen de president en de CHS? Was het niet de politieke partij PVP? En terwijl zaak dat de gaande, ja toch, het is een rechtszaak, dat zie je de president op de politieke podium dan daar staan en propaganderen. Is dat niet een misstand? Kijk maar naar de waarborgsom. Even terugblikken. Bij wet staat geschreven dat elke politieke partij die deelneemt, de waarborgsom dient te betalen bij de centrale bank. Waar heeft de VHP dan hun waarborgsom betaald? DSB. Zo frappant hebben ze dan de morgen ervan, of misschien dezelfde dag ervan, een document kunnen tonen van de centrale bank. En het is precies op dezelfde datum. Is dat ook niet een misstand? Voor zo'n groot, goed georganiseerde politieke partij die al decennia lang aan de politiek doet. Een van de grootste partijen. Ja, een van de grootste. Bedankt voor de correctie. Een van de grootste. Ja, maar bij deze zijn zij de grootste. We moeten het toegeven. Ja toch? En dat je zo een blunder maakt. Het is niet een schoonheidsfout. Het is niet meer een misstand in feite. Het is een blunder. Ten meer dat de CHS er een reglement is dat aangeeft dat de partij ook moet kunnen aangeven van waar ze hun waarborgsom hebben gekregen. Is het qua donatie? Is het van de partij?
En je hebt veel van deze zogenaamde, tussen aanhalingstekens, grote partijen, die niet hadden kunnen aangeven, maar de CAS blijft stil. Ziet u daar? Dat zijn ook misstanden, toch? Er is bij wet niet aangegeven dat een minister of een president niet mag doen in een verkiezing. Ja, toch? Die wet bestaat er niet. Maar laten we even teruggaan. Laten we even dan kritisch zijn. De minister van Binnenlandse Zaken. Wat voor taak vervult hij bij de Binnenlandse Zaken? En wat heeft de instituut Binnenlandse Zaken dan te maken met de verkiezingsronde? Het is een heel belangrijk instituut waar die minister alles weet van alle burgers van het land. Sociale zaakminister weet van niks. If I go om CBB. Rom weet van niks als het gaat om CBB. Zelf ook GBB weet ook van niks. Maar de minister van Binnenlandse Zaken. Dat in denk ik zo toch, hoe kan je dan die minister ook als kandidaat gaan plaatsen? Ja toch? Is ook een misverstand. Laatst nog, u bent journalist. Wat is gebeurd met de ondervoorzitter van de CHS? Je bent ondervoorzitter van een belangrijke instituut. Ja toch? Een belangrijk instituut die in feite alle hebben en houden heeft van een verkiezing. Maar igos dongdrape in een partij dat ik play schoot als het ware. Je is sectorie die partij. Ja toch? Ze gaf aan dat ze niet van de partij is of iets die daarmee te maken heeft. Luister. Bigis matego altijd toch. If tongo be abonyo, toch? Dat ibe kan bribi. Want if voorzitter voor een partij, Ronnie Brunswijk, tevens ook VP, tweede man van het land. En mofo en nyamofo schrijft taki, het is een lid van de partij. Dan nou, het desbetreffende persoon, otak, ik ben geen lid van de partij. Suma yo bribi nu. Suma yo obribi. Pe AVP schrijft, tak sobradi als ze opgedonderd dient te worden, die de hele CHS opgedonderd. Is ook een misstand. Dat is maar in bribi. Mi nooit no briba onder, voorzitter. Ja, VP is tweede man. Dat bedoel ik. Wat hij zegt, dat bedoel ik. Maar is het geen misverstand? Is het geen misstand? Ja toch? Maar niemand praat erover. Want we leven nu in een dictatoriale staat. Eerst op bekantak militaire staat, plotseling naar politiestaat. Maar dit is een dictatoriale staat. Want we zijn naar tweede man van Kondre. Ja, daarom zeg ik altijd, hoe recht is recht. En hoe rechtvaardig zijn degenen die beweren rechtvaardig te zijn. Integer te zijn. Hier is aan die ziet op. Vossen in schapenvacht. De man is aan vossen. De man aan wolven in schapenvacht. Dan moet dat ook bestempeld worden als een misverstand of misstand. Ano dit is masabe go bewillig. Wat na partijfout? Ja toch? Dus als het gaat om de misstanden, er zijn tal van zaken dat in feite op nadeel komt van een kandidaat die zich hebben bewilligd. Ja toch? Gelukkig heb ik het niet kunnen horen van een DNA-kandidaat. Het ging meer om de RR en DR niveau. Maar dat je ziet dat op soort klasse hoe dit toch? Alleen de RR die zich gekandidateerd hebben, die een ondernemer zijn. Die man dat innovende zijn dat die. Sabi toch dat moet tak ayo me lukuf misrefi en te mi ma fena bon drape. Da abung isabi mi kafe no chow chap. Maar voor de rest, sa de wap chimalik yangami. Oké, ik ben een klein ondernemer, ja. Ik ga dat ook nooit willen doen. Maar amawanya uit alasi. Sapsa later na 100. If amano mag doen mee moro amafeni. Dus dat zijn eigenlijk zaken die wij niet onder stoelen en banken moeten schuiven. En als DNA-kandidaat, te meer ook gewezen DNA-kandidaat, ga ik dan verder over gaan.
Ik ga zaken van beide kanten van de munt moeten bekijken. Dus dat is mijn mening. Men hoeft niet eens met me te zijn, maar het is de naakte realiteit. Ja toch, in de kan horen op Chimang, de abigimang, zij fraudeert en hij pleegt corruptie, hij smokkel, hij is dat hij dat altijd, hij wakka vrij. Ja toch? Dus ik hoop dat ik die antwoord dat kwam fasisang aan dit tevreden. U gaat ook op het veld voor propaganda. U maakt allerlei dingen mee, situaties mee. Maar vaf de man zijn omang lazy, analfabeten. Zij stemmen met foto. Natuurlijk sap je de motion dat, oh deze meneer, ik moet op een kleuren. Komt er een andere manier om zulke mensen ook in te leiden richting de verkiezing? Want natuurlijk gaan ze een heel ander kiesstelsel tegemoet. En hoe ze ook niet kunnen lezen, schrijven, gaat het heel moeilijk voor ze. Ik denk dat de vraag dat u heeft gesteld, bijna de man taki eet aan de stak man aan u op een telepathische san. Isabita, want het was ook in mijn hoofd, ik verwachtte het ook. Isabita, en nu, u heeft het gevraagd. Wat wel een goede en terechte vraag is, als DNA-kandidaat, toch, de meer menspersoon, dan raak ik te kampen met zulk fenomeen. Kiezers waren zo ingeworteld of zo opgevoed van milop amang, ei jersmi arkibung, ei jersmi mo stem nen tapu. Ama sabi tak oh ik hiet attentie. Ik begin bij mezelf. Oh na attentie ay na Jimmy, ay na Martin, na attentie. Mama no sap lees meaning. Ama no sap schrift meaning. Ama tegen altijd. ABD districtstelsel hè. De mij tak yo if mi be ma stem die jongen want die foto ik comfort. Maar nou na landelijk evenredig dat toch de mij twijfel. Want als man no sap familie ei schrijven, als man no sap niet eens van een cijfer schrijven. Mijn buurman bijvoorbeeld. Ama no sap lezen, ama no sap teri. Die ama bestem. En amana boven de 60. Ama bestem middels foto. Je ziet ook. En dat na sansa unulik DNA-kandidaten dit te kampen. Voerhoef de nou aan taki. Ja. Maar ik vind het ook zo erg. En mijn actie de tra collega's voor mij. Om wat eraan te beginnen. Want het komt ten nadele van ons. Ja toch? Behalve van de lijsttrekker. Want nu maken ze een stembiljet op. Ik weet niet, het is nog een concept of whatever. Maar alleen maar die mensen hebben de voorkeur toch. Dat vaf de man sang de ning nanga de cijfer, de nummer wang ikong. En dat de commit nanga dropouts. Je hebt ook dropouts hè. Die pas gaan stemmen. Of die niet hadden gestemd. Maar de man sap lezen toe en de man sap schrijven. Maar de man sap roko. En de man dat bestemt door middel van foto's. Je hebt de dropouts nou. De zwijvende kiezers ook toe. De man sap lezen. De man sap. Niet eens de man sap na 10 schrijven toe. Van 10 schrijven. Dus het komt ten nadele van ons als DNA-kandidaten. Over zwijvende kiezers gesproken. Heb je ook kiezers die zeggen van no. Verkiezer is mijn stem. Ik heb geen vertrouwen in politiek meer. Hoe gaan we om met zulke kiezers? Oké, als u dat aan mij vraagt, dan ga ik moeten zeggen, we gaan iedereen moeten respecteren. Ja, omdat de politiek, het oud politiek systeem, laat ik het goed naar voren brengen, het oud politiek systeem, politiek niet rooskleurig heeft gemaakt. Voor die categorie. Ja toch? Omdat het meest ging om beloftes. Ja? Te veel beloven en hun beloften niet nakomen. Waardoor het nu een hoofdpijn is voor ons. Om dan die groep dan te overhalen. Ja toch? En het ligt des persoon, des kiezer. Ja toch? Want ni sabisma, sapote ine ati, tak na dati. En je gaat het moeten respecteren. Het is een nadeel voor jou als kandidaat.
Maar je gaat niks eraan kunnen doen. Snap je? Maar toch desondanks als kandidaat ga je dan het beste binnen je vermogen eruit moeten kunnen halen. Want je gaat een verschil moeten kunnen maken tussen oud politiek systeem en nieuw politiek systeem. Want je hebt gedoogpolitiek en rechtvaardig politiek. En warempel ja, rechtvaardig politiek is zwakkie, omdat je hebt minder smalig niet. Rechtvaardig politiek, gedoogpolitiek de voeren. Dus maar, als kandidaat zeg ik van, ik probeer al mijn moeite te doen om toch die categorie te kunnen achterhalen, om toch te gaan stemmen. En het lukt wel aardig, maar niet zoals het moet. Goed. Wat kunnen we verwachten van meneer Atencio voor de verkiezingen van propaganda deed en ook na de verkiezing? Maakt nu uit, dan bent u gekozen of niet. Maar wat kunnen we verwachten van u? Oké, als je me vraagt, dan ga ik niet eerst willen beginnen van mijn persoon. Ja, ik had juist gedacht van dat u me zou vragen van hoe ik de verkiezing zou zien of ziet. Ja, want wij zijn in feite de kandidaten die hard op het veld zijn. Ik ga u één ding zeggen. Deze komende verkiezing, ja toch, het is al begonnen. Motegi. Het gaat weer vol zitten met zwarte magie. Precies lekker vorige verkiezing. Je pema bonuma make money. Ja man, if je bent een artiest, you make money. Is het toch? En isabasa sa de carbonasa toch? Ja, bonuma di ni toch? Bonasa. Je resep sak batok. Awang egwe. Ja toch? Ja, semua die kan over. Ja, en de consequentie is niet alleen maar terugroepwet. Moros aan de tapu. Patsboom. Isabitok, met alle respect. Anode. Iere want trouwano baga. Pabetak so tranga abede veltige. Eerst anomawaka, no anomataki. Ik kan erover praten. Semua bribi kan bribi, semua no waninaf bribi. Maar politiek heeft niks te maken met religie. Hè? Goede eerlijk. Maar mensen brengen dus religie erin. Mensen brengen religie erin. En dat zijn heilige fariseërs. Want laten we eerlijk zijn, in de Bijbel staat ook geschreven dat elk persoon die echt diep in een religie zijn, niet mogen bemoeien met de politiek. Maar ze hebben het nu gebracht in de politiek. Als het ware dan zogenaamd Tinogoy na politiek daminoman dusandi. Maar het mag niet, het staat geschreven. Dus, je ziet ook, atrawatak ik ben moslim, maar ik was in een hindoe watra. Atrawatak ik ben hindoe, maar een pastoor moest go begigi voor de zondu. En toch ik kom oro zondu. Wat pastor begigi president ook. Atrawang ik dan swinti prei, maar ik go na een bergi, weer een boom begi kruis nem bakatak ook go begi na bergi. Ja toch, tap zo'n faciliteit lontu een vuurkamp. Kampvuur, sorry. Ja? Dus, we mogen alles verwachten binnen de politiek. Ja toch? Binnen deze verkiezing. Atrasani, wat ik ook heb kunnen ervaren. Hier heeft Wild West, hier heb ik dat toch. Ze zetten hun eigen pionnen, ja toch, de zogenaamde loyalisten, om met elkaar in de haren te gaan. Maar wat frappant is, awaf de loyalist, hij moet uit de partij, die is sadena machti, de hij gooi naar de partij, sadena machti ook toe, zogenaamd, amot of dati voor corruptie, anodien corruptie. Dat de kost des refi, de beklad des refi, de beschuldigd des refi, maar de voorzitters tussen aanhalingstekens. Want minole heeft milin, corrigeer me hè. Want na VPDC, sabe bari, nya Alicia nga watra. Na president di sabe bari, nya Alicia nga pampung. Terwijl de mabe nya de big stake. Da sem president, sem vice-president, say fasanga des refi, say make the pion of the fasanga des refi, ay barbaka. Ano yo baka, wo baka. Wie is nu dan de donnie? If recht bij de recht en de rechtvaardige, zou de tak de rechtvaardig, bij de zo rechtvaardig,
De no bokar de maaf de konti tak saye fetanga kolika funu. Uden wang, uden mag die ete. Is je? Dus zaken, ik probeer toch in het Niger-Engels te gaan, omdat Furusmano de echt diep in de Nederlands ook toe. Ja, we zijn niet in het assemblee, we zijn niet in een vergadering, maar iedereen moet het kunnen verstaan. Zie toch? Maar als u mij nu weer vraagt wat men van mij kan verwachten, ik ben vastberaden zonder vrees. Ik heb het eerder gezegd en ik ga het weer zeggen. Meneer Atencio, toch, is bereid indien gekozen 1/3 deel van mijn schadeloosstelling terug af te staan aan de samenleving. Ja toch? En ik daag elk kandidaat, elk gekozen dat te doen, want daar hebben we veel aan het volk teruggegeven. Ministers, president, vicepresident. Ik ga ook zelf zo ver dat men een drugstest op mij moet doen. Ja, niet middels blazen, maar uit mijn bloed. Fuluku if mi na smokoman, if mi be gebruik alcohol, fos mi go drape. Want dat zijn antecedentenonderzoekingen toch. Het is een part van de antecedentenonderzoek. Snapt u? En tegelijkertijd weer, ik ga degene zijn die zult tikken op vingers zonder aanzien des persoon. Want als ik mijn 1/3 deel teruggeef aan de samenleving, dan moet ik de taal van de samenleving praten. Ja toch? En niet de taal van een voorzitter of een fractieleider of een regering of een partij. En motegi wasani mi brada. Lek faisi mi jato. Motegi er zijn meerdere dan mij. If mi tegi takwa mang de in Nederland no de. Minosap efi sabama di siere. Manawang gimi amanawa integre man. Je ziet houding, je ziet van ama handel qua tegen corruptie. Aning Gilmar Maknak. Amano das ranang, mamano was ranamang sa door situaties ama gue ses chimboy. Amay komba kay ranang. Ama deja ook tamanas ranama ook tu. Mayeshi afiri alobi sa map in gisranang. Da efitak about Gilmar Maknak, toch? En van mijn tjaren schreef hij tegen onrecht, tegen corruptie, tegen fraude, ja toch? Dan mi wat tegen dit zogenaamde leiders die zien. Tek een voorbeeld naar meneer Gilmar Maknak. Inaf tek een voorbeeld voor meneer Atencio, wakka de van mangay de jada, iwa play valk. Want je hebt i voer om een grong. Je hebt moro-moromi, je hebt moro-moni-moromi, ja toch? Maar tek een voorbeeld voor Gilmar Maknak. Je hebt een trouwang ook toe, nan kusin. Tegen me, soort partij zie er 1975 durf voor doen aanklacht tegen regeringen. Maar nan kusin doe je toch? If een resultaat ook gaat door dat naar punt 100. Maar ik ga wel ervoor zorgen en ik ga hem ook laten triggeren om het door te gaan, want if een rechtszaak vindt plaats. Dan go door. Ja, ino aksmia sanfu apura, maar me bigi wan giwa verschil badape. Maar Gilmar Maknak motegi eerlijk. No man, sami mag. En alla de man zei denk je zo mi mag de man, omdat mi wan char, mi wan si verandering in mi kondre pe mi kumbate beri, pe mi no lowe gwe, mi familie dede. Mi kibri di avondklok. Mi lowe gwe pe man bronskoro o so fu de familie mi mungo. De mati isasro dati sa de ma kapu. Pis potin sout et met lek sout metin embre. Na unu familie. No a Brunswick nom kote mi no a rommel. Denkir unu familie. Ja? Mi nat next tegen eng maar if you want biggie so mi kan tegi. Minister Matura. Chin NRT daar bij de politiecommissaris. En na kwam vrouw na mama kiri tapuan beramtop. A vrouw be zwanger. Baka data kirwas mabaka aanrijding amano be apsani. Railways. Hoe eerlijk is zij nu dat zij op die billboard laat zetten? Gewoon eerlijk. Toen dus dan een politieagent. Ze was politiecommissaris. Da ipchino bij Railways. Motegi uti de matura. Ik had je vanaf nes.
onder ogen. Na mi vrouw en familie yu bolkiri. Dan mi hoop dat je arkasandisi. Maar karma, opayu. Dat mi mag bigitegi. En daarom mek kondre sabi, unon play vergit man. Isabi to? Maar dat na asani no famisi averkising. En mi hoop, tak akondre, tek say man teki. De ma troye money gifi pay de pay man, lek fa de ma, dai troye money. Isap sa de may do no de. Ida social media to. Via pilaten lezen, if je probleem voor BZV, baso, koopkrachtversterking, grondtori, kom. Abob, mek een pion potting ook toe. En ade bewijs toch, if me lee, chami gwa pigi. If me lee, doe een aanklacht of een aangifte, dan moet sorry tak met tak voor bewijs. Ano mi taking, maar nou een loyalist taking. Ano mi schrijving, maar nou een loyalist schrijving. Ja? Kan dit een opdracht voor jou. Want het zijn ook kandidaten. Als je problemen hebt qua BZV, kom bij ons. Als je problemen hebt qua basoekaart, kom bij ons. Als je koopkrachtversterking wil, financiële bijstand, kom bij ons. Maar het geldt niet voor ieder, je moet speciaal bij hun komen. Kandidaat van Ikeri heeft het ook gedaan toch? Mones. Sabi klap en vrouw las. A vrouw na ngasade. No, want dat tra vrouw dat, abe sroto achiri toch? Oké. Awan sabi klap na bus. Minus sabi fabe drungu of san, wan kandidaat. Sa Tamara awan de gekozen. En hij zei ook tevens Action News, hè? Precies. Helemaal goed voor. Dan PCHSD, POKBD, hebben we als onderzoekingen gedaan? Nee. We zijn een Wild West, freestyle, de Maikarsranano. Vrij van alles. Ja toch? Maar Lukatori no voor Apura. De weg naar Apura. Kouta keno. Sampsa voor Pan American. Sampsa voor surfing. Sampsa voor Sabaku. Sampsa voor Omensaka Centrale Bank, SLM. Tidak adi. Mau counter direct ertussen. Ja toch? Mau counter direct nentapu. De rechter heeft besloten die zaak op te schorten. Ja toch? Of je mij karing. De man moet stoppen roko. Ja toch? President ook kono di sitak afaya da president tak kasemsan pleka rechter. Maar rechter tak yang pada saya takibakan. Maar terwijl in het geheel de mij dua roko godor. Waar gaan wij? Hoe rechtvaardig zijn wij? Om een money de matik voor uno. Laatst oli opobaka, BTW, IMF en zij had minono de mij leerde RR nanga de DR fugona de sma. Ete de mij tak de vorige regering heeft schulden genomen. Toch? Ja, is mooi en waar. Ik was ook tegen. Maar ik was ook tegen IMF. Hun waren ook tegen IMF. Tidak adi. De matek IMF. En de matek schulden naar IMF. De tek schulden naar IDB. Maar ze zeggen niet aan hun RR's en DR's om met volle te gaan zeggen of te gaan verkopen hoeveel schulden zij triples hebben genomen dan de vorige regering. Code eerlijk. Dus dit is nou een simpel, want to pisi voor afverkiezing van mi eisje. Het is moeilijk voor ons. Ja, het wordt ook moeilijk voor ons, vooral van die kandidatering, de foto niet comfort. Maar ik denk, apanalok tu sasarun usako uit. Zeker, meneer Atensio. En tenslotte, heeft u een boodschap richting het volk van Suriname? We gaan de feeste dagen nu, Pasen, we gaan en ook afverkiezingen. Dus een boodschap naar de Surinaamse samenleving. Oké, mijn boodschap, ja, omdat ik ook DNA-kandidaat ben, ja, DNA-kandidaat van optie nummer 22 op lijst nummer 7, ja toch? Dan heb ik dit alleen als boodschap. Het is nu of nooit. Een stuk grond voor een ieder, betaalbaar gezondheidszorg, betaalbaar onderwijs, ja, het stimuleren van ondernemerschap. En laat me één ding zeggen, want toeristen schreef in vrede. Veiligheid is dat wat ik voor ga. Is nu of nooit. Stem niet slim, maar stem bewust.
En stem op de lijst nummer 7 van opzoek, nummer 22, Jimmy Attention. Dat je ziet, en er zijn meerdere daar, die dit mooi land, ik zeg het weer, dit mooi land. En deze regeringen zogenaamd kunnen tonen en kunnen leren wat economie is en leiderschap. Dat is mijn boodschap naar de samenleving toe. Stem bewust, stem niet slim, maar stem bewust. Kobroka katibonono de fukume kwa betre tamara. Dank u wel. En met deze wijze woorden, kijkers, luisteraars, binnen en buiten Culturo TV, was dat meneer Attencio Martin. U heeft gehoord op welke lijst hij staat en wij gaan dus dan nu richting de verkiezingen. Kijkers, dankjewel voor het kijken en ik wens u een fijne dag verder. Mr. Pebble Zorgen moet je doen, niet maken. Zorg is persoonlijk. Onze jongste patiënten krijgen daarom bij de huisartsenspoedpost ook een persoonlijke behandeling. Onze artsen zijn zeer bekwaam in het opvangen en behandelen van uw kind. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg. Ben jij een gedupeerde van de toeslagenaffaire, ouder, kind of ex-partner? Ga dan naar stichtingherstel.nl. Herstel met dubbel L. Met Stichting Herstel kom je er wel. Vaderland, Suriname is mijn vaderland, yeah. Vaderland, Suriname is mijn vaderland. Suriname is een heilig land, maar we doen wat toe onheilig staan. Toen pijnig man, maar de man niet veilig staan. Kinte Promotion organiseert Kitty Kotti Boatface. Zondag 29 juni 2025. Vaar en swing mee. Opstaptijd 3:30 's middags. Afvaart 4 uur. Terug 9 uur 's avonds. Toegangsprijs €50. Aan boord €55. Line-up Sabaku, Corona Band en DJ Roy C. Voorverkoop van kaarten, Ricardo's Eethuis en Nieuw Draver. Surinaamse keuken aanwezig. Let op, eigen drank aan boord is niet toegestaan. Hey, met jou wil ik niet dansen. Zondag 29 juni, Kitty Kotti Boatface. Opstapplaats, de Ruiterkade 414 achter het Centraal Station. Dresscode in de kleuren van de Surinaamse vlag. Voor info bel 06 311 64703/06 870 98312. Attenzo! Vaderland,
www.kulturu.com for the generation.